Ik heb een hele goede band met mijn opa. Mijn opa heeft zelf ook op het internaat gezeten, op de zeevaartschool gevaren. En zijn verhalen vond ik geweldig. Echt, ik was daar helemaal gefascineerd van als klein kind. En als jong wist ik echt al, dit ga ik gewoon doen. Ik ga het gewoon proberen. En al lukt het niet, ik ga het gewoon proberen. En zodoende zit ik op de zeevaartschool en vind ik het hartstikke leuk. Ik heb hartstikke veel zin om te gaan varen. Vroeger mochten alleen jongens ervan dromen. Als stuurman of kapitein het zeegat uit. Ook deze mannen kozen ooit voor het avontuur. En dat begon natuurlijk op de legendarische zeevaartschool aan de Vlissingse boulevard. Daar komt mijn schip al aan. Ik kijk vanaf het strand. Vroeger was ik altijd met mijn handen bezig en op mijn fiets en mijn bromfiets moest ik altijd aan prutsen. En dus was een beetje technisch en zodoende ben ik naar de zeevaartschool gegaan als werktuigkundige. Ja. Maar de wetten van het land gelden niet op volle zee. Dus ik neem je naam maar mee. Ik wou eigenlijk stuurman worden. Dus je komt daar bij die mensen en die zeggen ja, maar je hebt een bril op. Dat was in die tijd. Ik zeg ja, ik heb een bril op. Hoeveel? Ja, ik weet niet, -4, -5. Ja, mag je geen stuurman worden. Maar we hebben nog meer opleidingen. Waar ben je in geïnteresseerd? Doe je aan brommers sleutelen of heb je iets met elektronica? Ik zeg, ik vind elektronica wel leuk. Oh, maar dan moet je radioofficier worden. Dus zodoende koos ik voor radioofficier. Méditerranée, zo blauw, zo blauw. Ik wou gaan varen. Ik wou eerst natuurlijk allemaal, wil iedereen kapitein worden. Maar dan moet je HBS hebben in die tijd en dat had ik niet. Dus toen ben ik gewoon WTK geworden. En eigenlijk vond ik dat nog veel interessanter, want beneden in de machinekamer heb je altijd wat te doen. En op brug, ja, dat was toch wel heel erg saai af en toe. Als je midden op de oceaan ziet, dan kijk je om je heen en zie je alleen maar water. En beneden heb je altijd wat te doen. Méditerranée, zo blauw, zo blauw. En met chapeau de paille. Begin af aan wilde ik wat meer van de wereld zien. Ik wilde dus de wereld over en in andere landen kijken en andere werelddelen. En dan ja, het makkelijkste is dat om te combineren met je beroep. En dan kom je dus vanzelf overal. Voornamelijk het Verre Oosten, Afrikaanse kusten, Persische Golf, meer die kant op. En een ander, als die op vakantie gaat naar de Caribbean, ja, dan moet hij er een dik voor betalen. Maar ik werd ervoor betaald, dus het was helemaal geweldig was het. La mer, qu'on va danser. Het varen trekt mij heel erg aan. En daar hoort gewoon bij dat je lang weg bent. En dat zij zo. Maar dat varen, dat lijkt me gewoon heel gaaf. Je bent met één team bezig om zo'n groot ding, om dat voor te stuwen, om dat over die oceaan heen te laten gaan. En om dat lading te laten vervoeren. Ja, mij spreekt heel erg aan. Het lijkt me echt heel gaaf. La mer. Ja, je moet het met z'n allen doen. Toen de tijd zaten we met 21 mensen aan boord. En tegenwoordig varen ze met nog minder, maar met 14. Dus aan de ene kant is dat natuurlijk ook wel spannender. Maar aan de andere kant is het ook wel weer harder werken. En je bent er meer op elkaar aangewezen. Ja. Ik ben een paar jaar geleden met Slingerborg voer ik regelmatig mee als begeleiding van stagiaires. Want ik was toen nog docent hier op de school. 4 man beneden. Dus er is wel wat veranderd, ja. Ja, door de moderne techniek en je hebt betere communicatie. Hè. Vroeger hadden we een telex, dat was de enige communicatie met het hoofdkantoor. Maar tegenwoordig, ja, je pakt de telefoon en je belt met de satelliet en bel je zo op. Dus het gaat veel makkelijker, ja. Belgium trader, traffic center Zeebrugge, over. Belgium trader, traffic center Zeebrugge, attention. Tide is setting strongly eastwards, over. Je moet heel goed zelf kunnen werken. Je moet in teamverband kunnen werken. En je moet niet bang zijn om 24 uur op je benen te staan. Want dat is het gewoon. Kijk, die boot die moet van A naar B. En daar ben je met z'n allen aan boord verantwoordelijk voor. En dat is de kok, de matroos, de machinist en de kapitein. Iedereen heeft daar zijn bepaalde vak. Een bepaald deel van die verantwoordelijkheid. Maar je moet toch dat schip zien te varen. En een Steffen kan nog veilig ook. Dat spreekt mij gewoon echt aan. En dat ook wel dat vrije, ook al ben je niet vrij, want je moet gewoon veel werken. Het zijn lange dagen, maar toch dat gevoel, dat manoeuvreren van dat schip en zo. Ja, ik vind het echt heel gaaf. Ja. Ik ben heel erg benieuwd om dat mee te mogen maken.